Lisa. Wij komen van de Leidraad af. Dat is een dagbesteding hier verderop. En nou weer het jaar droeg. En we zijn van, we gaan er eventjes op uit. Even een slagje om op een fiets. Even lekker boeten wezen. Vindt Fred ook heerlijk. En Fred? Ja, Fred is geen prater hoor, maar hij geniet wel. Ja, het is gewoon, gewoon een schitterend gebied. En alle dagen dat voorbij laat gaan. Ja. Als het een beetje kan, gaan we naar buiten. Want dat trekt toch wel echt. Ja. Nou ja, Joert, het waar mij, dus dat scheelt helemaal. Eindelijk toch? Ja. Dit is echt genieten, hè Fred? Ja. Ja, hij was al eerder wezen fietsen deze week, maar toen vond hij het toch nog wel een beetje koud. Dus nou, het zonnetje komt door. Heerlijk is dit. Ja. En ik heb natuurlijk een fantastische maat aan deze juffrouw. Ja, jullie kunnen het goed vinden? Eerlijk gezegd moet het nog blijken hoor. Wij waren nog in de verkenningsfase.